Welkom weer terug op Prank Island. In de vorige video heb ik Hugh geprankt. En ik wil hem eigenlijk vandaag gaan vertellen waarom ik hem heb geprankt. Namelijk de prankspeler die zei: als jij niet Hugh prankt, dan blaas ik heel je eiland op. En dat is dus ook de reden waarom ik dus Hugh geprankt heb. Maar Hugh heeft volgens mij geen flauw idee dat ik hem daarom heb geprankt. Dus ik ga dat vandaag proberen te vertellen. En ik hoop dat hij rustig blijft. Want ik kan begrijpen dat Hugh best wel boos op mij is. Aangezien ik zijn hele eiland heb opgeblazen. Ik denk dat hij dat niet heel fijn vindt. Even kijken. Kan ik ergens mijn boot vinden? Waar heb ik mijn boot gelegd? Ik had toch een boot? Die heb ik niet hier. Heb ik die nou heel netjes gewoon hiervoor bij de steiger gezet? Nee, ook niet. Waar is mijn boot? Jeetje. Zit hier ergens? Is ergens mijn boot hier? Ik wil gewoon even naar Giel. Oké, kijk eens aan. Daar is mijn boot. En ik zie Giel daar al staan. Dus ik ga gelijk naar Giel toe om hem mijn excuses aan te bieden. Giel! Giel! Giel, het Weet spijpen. Je, nou hoef ik echt even niet nee. te zien, Mick. Nee, ik heb een goede reden. Dit was niet omdat ik het wilde. Reden. Ik wilde dit niet. Ik moest dit van iemand doen. Van wie moest je dit doen? Ja, oké. Laat me even. Ik heb dus iemand op mijn eiland en die heet Prankspeler. Prankspeler? Wat heb jij nou weer? Ja, er is gewoon. En die zei letterlijk: prank Giel of ik blaas je eiland op. En geloof me, dat zou die dan doen. Dus daarom dacht ik: ja, ik moet jouw prank, anders wordt mijn eiland opgeblazen. Het was niet persoonlijk. Eigenlijk moest het van de prankspeler. Eigenlijk moet je boos zijn op hem. Wat? Oké. Ik op dit moment heel boos op hem, maar jij hebt het gedaan. Dus ja, ik heb zelfs mijn papegaai vermoord. Hoe kan ik... Wacht. Oké. Hier. Is het nou weer goed? Kijk. Ja, Mick. Weet je wat het is, Mick? Ik snap het wel, maar je moet dat soort dingen gewoon vertellen, oké? Ik dacht dat we vrienden waren. Ik heb een hele rails aangelegd. En dan ja, we zijn ook vrienden. Alleen, ik moest dit doen. En ik kan jou toch niet pranken als ik jou zou vertellen dat ik je ga pranken. Ja, nee, oké. Maar uiteindelijk heb jij zelf op de pressureplate gestaan. Ja, ik zag hem al lang staan. Omdat anders mijn eiland ontplofte. Ja. Ik heb je een diamond gegeven, ik heb mijn excuses aangeboden. Wat moet ik nog meer doen? Nou, wat je moet doen is mij gewoon nooit meer trollen, oké? Dat is het ding. Nee, dat oké, dat ga ik doen. Ik ga jou nooit meer trollen, maar wat we wel moeten doen is gewoon naar Alex en Eiland toe en gewoon zeggen dat hij geen koning meer is en dat we opnieuw willen gaan stemmen. Dat is... Dat is best wel een fantastisch goed idee. Oké, ja? Mick, gaan we dat gewoon doen? Terug of niet? Wat zei je? Heb je je boot wel weer terug? Ja, dat is... Ja, dankjewel. Je had hem teruggegeven. Goed zo. Oké, top. Nou, daar gaan we dan. Hoppakee. Tot zo. Ja, het spijt me ook echt heel erg van die papegaai, Giel. Dat was niet de bedoeling. Ja, we moeten gewoon die papegaai koning maken. Dat is denk ik het beste. Nou, laten we dat ook weer niet doen. Ja, maar die papegaai, wat hij doet is gewoon die kroon opzetten. En dan doet hij verder niks. Wat heeft hij hier nou ook weer staan? Welkom in Bijland het beste. Ja, hij is ook zo helemaal vol van zijn bijland. Ja, vind ik ook. Waar is hij? Hij zit hier op zijn troon. Ik hou van mijn troon. Alex, doe die deur open. Ja, we zijn er helemaal klaar mee. Allemaal. Jij bent geen koning meer. Hoe bedoel je, bent geen koning meer? Ik zit letterlijk op een troon met een kroon op mijn hoofd. Niet. Okay. Doe je niet. Ik zit op de troon. Ja. Ja. Alex, vanaf vandaag betalen wij geen belasting meer, tenzij we opnieuw gaan stemmen. Ja. Opnieuw gaan stemmen? Maar... Dat kan niet zomaar. Jawel. Het koningshuis heeft bepaald dat we de vorige keer moesten stemmen. En ik ben daar uitgekomen als koning. Oké, dan gaan we heel je eiland opblazen. Giel, ik heb nog wel wat TNT. Oké, we gaan opnieuw stemmen als dat is wat jullie zo graag willen. Ja, anders ga je een burgeroorlog aan, hoor. Ik zal het koningshuis wel eventjes bellen om te vragen of ze alles opnieuw kunnen klaarzetten. Bellen? Jij bent het koningshuis, Alex. We gaan nu stemmen en dat is de eerlijke manier hoe we het gaan doen. We gaan geen koningshuis bellen, kom maar mee. Alex. Jij bent het koningshuis, Alex. Wat zeg je nou al? Oh, kijk. Dat is helemaal top. Het staat al helemaal klaar. Het is allemaal snel geregeld als ik het wil. Koning Alex zijnde. Welkom bij... Nou ja, ik leg hem wel weer terug op ja, doe maar. De plek als ja. dat is wat ja. jullie ja. willen. Ja, dit is let's go! Dan überhaupt een koning, eigenlijk. Ik heb letterlijk... Het voelt zo kaal. Kom op, laat het lot bepalen dat ik mijn kroon terug mag. Ah, misschien stem ik wel op jou, Alex. Ja, misschien stemmen we... Zullen we op Alex stemmen, Mick? Zullen we dat gewoon doen? Laten we het verrassing houden. Ik doe dat ik zo'n goede koning zijn. Het verrassing, Alex. Nou, wat dacht je van? Nee. Oké, Alex, mag ik gelijk beginnen met stemmen? Een beetje in privacy? Oké, sorry hoor. Je kan toch zelf een beetje kijken wat je wil stemmen? Je moet nee, het zelf maar, beslissen. Ja, maar ik wil niet dat jullie meekijken als ik ga stemmen. Nee. Jongen, wat ga jij gaan stemmen? Oké, ik ga mijn stem... Hey, stil ook. Ik wil niet af... Hey, Alex, is het te spieken? Ik zit helemaal
niet te spieken. Jawel, hier jongens. Kijk daar, brood. Heel lekker. Pak maar. Oh, brood. Ik heb honger. Snel. Zo. Ik gooi mis. Niet spieken. Zo. Ik heb gestemd. Ik heb gestemd. De volgende mag. Oké. In jouw buurt. Ik hoop zo dat ik het weer word. Wat moet ik anders met mijn kroon en mijn koning en mijn troon doen? Giel, schiet een beetje op, joh. Oh, wow. Ik heb ongeluk in de hoppen. Nee, ik heb helemaal niks gedaan. Oké, Alex, jij bent... Het is tijd voor mij om de stem uit te brengen. Oké, schiet op. Ik stem als koning. Ik mag niet op mezelf stemmen. Waarom mag ik niet op mezelf stemmen? Oké, ik niet kijken, Mick. Kom, terug, hier. Ja, ik wou gewoon afkijken. Hij let niet op. Oké, ik kies wel voor deze. Ik ben benieuwd wie de koning gaat worden. Oké, let's go. Nou zal ik de uitreiking wel doen. Dat is goed, Mick. Ga je gang. Oké, even kijken. Een leuke uitslag is dit, al zeg ik het zelf. Uitslag. 1 geel, 2 geel en 1 paars. Oftewel, ik ben de koning. Let's go. Koning Mac. Oh, hij staat je wel echt heel goed. Ik hoef ook deze armor niet meer. Zo. Een vreselijke keuze. Dat mogen jullie hebben. Dat ziet er echt heel erg mooi uit. Mick, ik vind je nu al een goede koning, man. Ja, dankjewel. Kijk, je bent nu al een betere koning dan koning Alex. Het past ook echt bij mijn gele trui. Dat is niet waar. Hey, Giel, jij bent vanaf nu mijn assistent koning. Oh, assistent koning. Krijg ik dan ook een kroon? En wat ben ik dan? Jij bent mijn onderdaan. Ja, jij moet heel veel belasting betalen. Oké, Giel als assistent koning. Giel, als een assistent koning krijg jij mijn pickaxe. Oh. En mag jij de troon weghalen. En die mag naar mij toe. Oké, is goed. Ja. Wacht, dan moet ik eventjes wat... Die hoort bij mij thuis. Ik moet eerst eventjes wat troep hier zo neergooien. Dan gooi je allemaal poep op mijn eiland. Ja, nee, dit wordt het vuilnisbelt eiland vanaf nu. En er is een nieuwe regel. Er is een nieuwe regel. Er mogen geen bloemen op bijland meer zijn. Dus al deze bloemen moeten weg. Zo. Ja. Wat moeten de bijen dan? Ja, er mogen geen bloemen meer op bijland zijn. Ik heb jou letterlijk toen ik koning was nog bloemen geschonken als cadeau. Nu al geen... alle bloemen bij me weg. Geen blauwe bloemen meer, oké? Dan ik bespaar het je nog een beetje. Zo. Geen blauwe bloemen meer. Oké, alles is weg. De troon is helemaal weggehakt. Zo, is de troon weg? Goed zo, Giel. Helemaal weg. Zo. Ik heb even... Ik moet die kaarsjes ook nog even meenemen. Wacht even. Oh ja, die moeten ook mee. Die hoorden bij de troon, dat die wil ik houden. Nee, daarom. Die horen bij de troon. Even kijken. Hier zit nu wel een lelijk gat. Die zal ik wel even opvullen, zo. Kijk. Mag ik een rode loper wel houden? Oh, dat is goed dat je dat zegt. Nee! Alex, je moet ook belasting betalen, want Giel is natuurlijk niet gratis. Mijn diamond is gestolen met een wensput. Ja, jij moet Giel... Ik heb die diamonds niet meer. Jij moet Giel diamonds geven als administratiekosten voor de troon. Je hebt mijn bloemen gepakt en nu wil je mijn diamonds hebben. Ik heb helemaal niks. En wat hebben we hier nog meer in die chest? Hoezo heb jij geen... Waar zijn die diamonds dan heen? Ja, waar zijn ze heen? Weg. Hoezo weg? Waarheen? Weg! Ik zei toch, die gaan naar de belasting en dat wordt terugbetaald in het land. Ik heb een wenspunt moeten betalen. Ik heb bloemetjes aan jou moeten schenken. Ik heb zoveel gedaan als koning zijnde en jullie pakken alles van me. Giel, ik krijg hoofdpijn. Kom, we gaan naar mijn eiland. Kom, we gaan. Doei, Alex. Dag, hoor. Doei. We gaan die troon bij mij eens plaatsen. Ja, wat fijn om bij Alex te kunnen zijn. Zo heerlijk, die krijgen jullie wel. Nee. Buig voor je koning. Hup, buig. Nee, zeker niet. Buig. Oh, ik heb nog maar één hartje. Ja, ik wil nog een keer. Oké, goed zo, je buigt. Goed zo. Oké. Zo, kom. We gaan nu echt verder. Alex. Dag, hoor. Doei. Oh, mooi bootje dit, Giel. Is dit jouw bootje? Ja. Of is het Alex zijn bootje? Misschien wel. Ik heb het denk ik van Jungle. We hebben Alex zijn boot genakt ook nog. Ja, die... ik heb ook een grindstone meegenomen en een oven met kool. Ja, weet je, je mag die grindstone wel zelf houden, ja? Ja. Oh ja, is goed. Even kijken. We gaan de troon hier eens eventjes ergens neerzetten, Mick. Ja, waar gaan we die troon neerzetten? Ik denk dat die heel mooi gewoon midden in mijn... Kijk, mijn huis heeft nog geen inrichting, dus ik denk dat die troon wel mooi daar past. Wacht. Koning Mick, ik heb een goed idee, oké? Kijk, hier past die troon wel mooi. Ik ben best wel van ons twee best wel een goede bouwer. En jij hoeft natuurlijk niet zoveel te doen als koning zijnde. Nee, dit is eigenlijk wel een juiste taak voor mij. Kan ik misschien voor jou die troon bouwen? Ja. Zodat jij eventjes lekker kan relaxen of zo, weet je wel. En dan... Jij bent verplicht om die troon te bouwen. Dacht je nou eigenlijk zelf geen bouwen? Jij bent mijn onderdaan nu, hè? Oh nee, dat snap ik helemaal, meneer. Dat snap ik helemaal. Jij moet die troon bouwen. Wat helemaal geweldig. Giel, jij moet mij ook wat iron betalen. Nu gelijk. Ja, dat snap ik hier. Want helemaal voor jou. Dit kost heel veel geld om allemaal te doen. Ja, snap ik.
krijg jij die tripwire. Dat is helemaal voorkomen duidelijk, hoor. En ook een diamond wil ik ook. Nee, een diamond? Ja, als belasting. Als belasting. Hier, krijg jij deze. Oké, alsjeblieft. Zo, hoppakee, heb ik ook weer mijn diamond terug. Want jeetje, koning, ik dacht echt dat jij een goede koning geworden, Mick. Nou, hoppakee, ga eens even die troon bouwen. Ja, is goed. Oh, dit is helemaal top. Goed zo, Giel. Goed zo. Zal ik door dit raam kijken hoe jij bouwt? Ja, nou, dat weet ik niet. Nee, doe maar niet. Ga maar even relaxen, meneer de koning. Het komt helemaal goed. Oké, nou, ik vertrouw dat je dit goed gaat doen, hè? 100%, Mick. Waarom zou ik jou iets aandoen? Dat is zeker waar. Oké, jongens. Ik vind dit helemaal top. Ik ben gewoon nu de koning der koningen. De koning van alles en nog wat. Ik ben echt super blij. Ik ga ook gelijk eventjes kijken naar al mijn eilanden die ik nu beheer. Want ja, ik heb natuurlijk nu Prank Island. Maar als koning ben ik in principe ook de koning nu van Giel zijn papagaai bij. Volgens mij heet het zo. En Alex zijn eiland. Daar ben ik nu ook koning van. Ik ben koning van ze allemaal. En Giel die is nu ondertussen mijn troon aan het bouwen. Terwijl Alex... Ik weet niet wat Alex nu op dit moment aan het doen is. Maar ik zal Alex... Alex is daar aan het zwemmen. Hey, weet je, ik zal Alex wel even met rust laten. Weet je wat ik ondertussen ga doen als koning? Ga ik even naar de Iron Farm, natuurlijk. Want de Iron Farm, die ook van mij en Giel is. Dus in principe, ja, hij is gewoon van... Wat? Wacht. Heeft Giel nou een muur gebouwd om de Iron Farm heen? Waarom zou hij dat hebben gedaan? Nou ja, in ieder geval, ik ben de koning, dus ik mag alles doen. Oftewel, ik mag gewoon bouwen en over die muur heen gaan. Ik wil gewoon even wat meer iron hebben. Ik denk dat dat wel handig is als koning zijnde. Zo, eens even kijken. Dit is echt wel heel lastig. Even kijken, ik ga hier gewoon zo over die muur heen. Hoppakee, kijk eens aan. Zo, hatsikide, doe ik even. En dan ga ik hier even alle iron uitpakken. Ja, heeft iemand hier pas geleden al iron uitgepakt? Waarschijnlijk wel. Oké, dat is niet heel erg handig. Oké, eens even kijken. Dan gaan we hier gewoon weer weg. Misschien heeft Giel hier laatst iron uitgepakt. Ik weet het niet zeker, maar misschien wel. Even kijken. Nu ik trouwens koning ben, ben ik wel benieuwd of Giel gekke dingen heeft op zijn eiland. Gewoon eventjes koekeloeren. Of hij een geheim bunkertje heeft of zo. Ik zie hier natuurlijk die wensput. Misschien heeft hij daar wel een geheime bunker in gebouwd. Eventjes kijken. Zal ik even hier gewoon... Even kijken. Giel heeft nog mijn Iron Pickaxe trouwens. Even kijken. Is hier nog iets bijzonders? Nee. Oké. Nou ja, ik laat dat gewoon kapot. Even kijken. Oeh, wat heeft hij hier? Is dit gewoon... Oh, dit is zeker gewoon een mine. Ja, dit is ook niks bijzonders. Oké. Ik denk dat hij niks bijzonders hier heeft. Zou mijn troon al af zijn? Ik ga eens even kijken bij mijn troon. Zolang moet een troon bouwen natuurlijk ook niet zijn, toch? Een troon heb je toch zo klaar, zou je zeggen. Het is niet een heel project, neem ik aan. Dat hij hem wel al af heeft. We gaan weer even terug naar mijn eiland. Alex is... Ja, ik ben bang dat Alex een plannetje aan het bedenken is. Want die is het er niet mee eens, volgens mij. Giel, gaat het een beetje goed daar? Hallo? Wow, majesteit. Ja? Sterker nog, je troon is helemaal af. Ik zou zeggen, ik ga er lekker op zitten. Oh, dit is top, Giel. Kijk dan, ja, wat een vet, mooie troon. Waar zijn die rode lopers? Die wil ik ook. Ja, die heb ik nog niet geplaatst, meneer de koning. Ik zou zeggen... bent u al lekker gaan zitten, of nog niet? Nee, ik wou wel graag die rode lopers hebben. Oké. Weet je wat? Ik kom wel weer eventjes terug, meneer de koning. Sorry, het spijt me enorm. Ja, ik ben natuurlijk een mens. Ik maak ook fouten. Ja, maar ja. Even kijken. Dat snap ik. Die rode lopers. Ja. Weet u wat? Ik plaats ze eventjes als u alvast even op uw troon gaat zitten. Oh nee. Ga maar alvast zitten, meneer de koning. Nou, Giel, ik wilde eigenlijk nog deze teruggeven. Sorry dat ik zo gemeen was. Oké? Ja, snap ik. Ik wil een goede koning zijn. Dit komt helemaal goed. Wat hoor ik, Giel? Hey, wat? Oh, nee. Oh, nee, ik ben gewoon letterlijk dood gegaan. Wat is dit nou? Oh nee. Giel, Giel. Mijn kroon is ook ontploft. Giel. Ja, nou, lekker voor je. Nee. Oh, waarom doe je dit? Nou, wat denk je zelf? Je hebt laatst ook mijn huis opgeblazen. En nu ben je net koning. En nu ga je mij helemaal lopen afblaffen gelijk. Nee, maar ik moest... Ik er niet naar. Je weet toch dat ik dat moest doen? Nee, dat moet je helemaal niet. Je kan ook een aardige koning zijn. Ja. Oké, Giel. Nee, jij gaat belasting betalen. Let maar op. Ha, ik ga belasting betalen. Ik betaal helemaal niks, Mick. Want ik blaas je hele eiland op. Ik heb al je TNT. Ik ben de koning. Heb je mijn TNT? Ik fix wel meer TNT. Ik hou van trollen. Oh, please. Zeg me dat hier ergens nog mijn kroon ligt. Oh, nee. Oké, hier liggen nog wel veel spullen. Geen idee of mijn kroon hier ergens tussen ligt. Oh, jongens. Ik ben echt... Hoe trap ik hier ook in? Dit is zo ontzettend dom. Ligt hier echt nergens mijn kroon nog ergens of zo? Oh, ja! Oh, gelukkig maar.
gelukkig maar. Koning Mick is er nog steeds. Alleen, ik moet er echt voor zorgen dat mensen mij iets aardiger vinden. Want ja, dit is echt niet oké. Okay. Mijn hele... Dit is ook echt zoveel TNT. Veel meer TNT dan ik had gebruikt. Oké, okay, laten we dit gelijk even allemaal, zeg maar, fixen. Dat is wel altijd fijn aan TNT. Je hebt gelijk heel veel dirt. Dus je kan het wel makkelijk fixen allemaal. Oké, okay, kom op. Fix, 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 fix. Kijk eens aan. Ik moet gewoon eerst even dat water stoppen. Welke koning moet dit nou zelf doen? Kan ik Alex dit niet laten doen of zo? Ik denk dat Alex ook niet naar mij luistert, als ik heel eerlijk ben. Ik ben nu wel koning, maar ik heb er eigenlijk helemaal niks aan. Want niemand luistert naar mij. Dan, ja, dan ben je eigenlijk gewoon maar een stomme koning. Want ja, niemand luistert naar mij. Oh, jeetje mineetje. Alles is ook echt letterlijk kapot. Zelfs mijn kroon is zowat kapot. Mijn troon bedoel ik. Mijn troon! Mijn troon zelfs! Oh, jeetje. Oh, ik vind het echt niks. Dit is echt zo stom. Oké. Jongens, ik ga vragen of Alex mijn eiland wil repareren. Want ik ben er echt helemaal klaar mee. Ik zie Alex daar allemaal zwemmen. Ik weet ook niet wat hij allemaal aan het doen is. Maar ik ga eventjes naar hem toe. Want ik heb geen flauw idee waarmee hij bezig is. Mick, wat doe jij hier? Alex, Giel die heeft heel mijn eiland laten ontploffen. Hoe is even wat? Ja, hij was het niet eens dat ik koning was of zo. Dus jij moet mijn eiland repareren. Daar heb ik heel even geen tijd voor. Ik ben koning. Wat ben je eigenlijk aan het doen? Dat is er was een lek. Een lek. Het is de oceaan. Oh. Ja, maar de vis had er last van. De vis. Een vis had last dolfijn, van... Dolfijn, hele grote vis. Dus ik dacht ik kom hem helpen met de lekkage. Wacht, een vis had last van een lekkage? Ja, ja, ja. Maar vissen houden toch van water? Ja, maar dolfijnen zijn zoogdieren, Mick. Ja, maar dat... vind ik, oké. Okay, wij zijn ook zoogdieren. Wij ja, kunnen ook last hebben van lekkage. Mick, laat het probleem nog maar aan mij over. Oké, okay, Alex, heb jij dan wat dirt voor mij? Ja, alsjeblieft. Ik heb wel veel meer nodig dan één. Heb je nee, ja, ik heb de rest nodig voor de lekkage. Oké, okay, mag ik even op jouw eiland kijken of daar nog dirt ligt? Nee. Oh. Oké, Alex, ik, ja, oké. Okay. Weet je, ik ben een lieve koning. Ik laat je je ding doen. Zie je? Dankjewel, dan dat help ik de dolfijn wel. En je hoeft een week lang geen belasting te betalen. Ja. Fijn, dankjewel, ja. Koning Mick. Geen probleem, onderdaan Alex. Oké, dit gaat niet zo goed. Ja, ik moet ze een beetje te vriend houden, jongens. Want anders gaat het echt helemaal fout. Even kijken. Ik meer hier gelijk weer aan. Ik moet het dus eigenlijk gewoon helemaal zelf fixen. Daar komt het eigenlijk wel op neer. Dan ben je dus koning en dan moet je alsnog alles zelf fixen. Dit is toch niet normaal hoe erg Giel mij geprankt heeft. En hij heeft ook al mijn TNT gewoon uit mijn chest gepakt. Waarom laat ik ook die TNT in die chest liggen? Ik ben zo ontzettend dom eigenlijk. Ik had hier echt 8 TNT in liggen. En die heeft hij allemaal meegenomen. Even kijken. Wat we dan maar gaan doen is een schepje maken. En dan gaan we zelf maar dirt hakken. Ja, ik zou het ook anders niet weten. Maar gewoon een iron schep. Want iron hebben we toch genoeg. En dan gaan we maar er gewoon voor. Hier, hoppakee. Daar gaan we dan. Dan wordt mijn eiland eigenlijk even een niveautje kleiner. Daar komt het eigenlijk wel op neer. Ik denk niet dat ik mega veel dirt nodig heb. Ik denk dat dit wel ongeveer genoeg is. Zo, hoppakee. 40 dirt, dat zal wel genoeg zijn, toch? Ja, dat denk ik wel. Kijk, dan fixen we dit zo hiermee. Oh, eigenlijk is heel mijn huis is ook kapot. Dit is zo ontzettend naar, jongen. Zo, zo, en dan zo, en dan doen we hier. Hier. Ik denk dat dat wel alle plekken is waar dirt moest komen. Nog even hier. Oké, okay, en ja, de vloer, die was natuurlijk van steen. Oh ja, dan moet ik eigenlijk ook even een pickaxe weer opnieuw maken. Want ik ben gewoon bijna al mijn spullen kwijt. Ja, ik had wel genoeg pickaxen, maar ja, die ben ik dus ook allemaal kwijt. Eventjes kijken. Kijk, hier komt dan een mooie stenen vloer. Zo. Volgens mij was dit eerst niet een stenen vloer, maar iets anders. Maar ja, weet je, we maken er maar een stenen vloer van. En mijn huis, die moet ik ook nog helemaal fixen met hout. Oh, jeetje meneetje. Oké, ik heb echt nog veel werk te doen. Maar morgen ga ik ze alles betaald zetten, want dit accepteer ik niet. Een koning moet niet zijn eigen huis fixen. Een koning hoort niet... Ik moet een paleis hebben. Die twee moeten maar een paleis voor mij bouwen. Daarom ben ik koning. Ja, toch? Wil je nou zien wat Alex en Giel allemaal aan het doen zijn? Klik dan hier. En dan abonneer je ook even gelijk op mijn kanaal. En op hun kanalen, zodat je geen video's meer mist. En dan zeg ik Mick out.